Er zijn een protte mensen die op een of andere manier vrijwilligerswerk doen. Ja, of bij een club of bij een vereniging. Maar er ben ik mensen die dat gewoon als individu doen. En bij u is Ali Woelinga en Menke Boersma. En ik zei, hadden al een periode vrijwilligerswerk doen. Goedemiddag en welkom Ali en Menke. Hoi. Goedemiddag. Hoi. Ja, je hadden al een maand. Ja, ik vrijwilligerswerk doen. Wat ga je precies doen? Ali, begin bij jou. We gaan van 4 weken naar Zuid-Afrika west, naar Theo en Jinke de Jong. En die hadden het Lighthouse, die vangen daar jeugd op. En daar hebben we daar rond de 4 weken mee geholpen. Oké, en wat hebben daar precies doen? Dus ook even ja, uiteindelijk hebben we een hele protte dien. En hebben meedraaid in het programma wat ze daar dagelijks aanbieden aan de jeugd. Ja, dat gaat van bibellezen, jongen, donsje, knutselje. Gewoon de omgang met de jeugd, schemaatje. Ja, eigenlijk alles was het in het dagelijks leven. Ik was alleen nog nou betrokken met de jeugd. Ja, want hoe kwam je hem erbij om dit te doen, Ali? Vorig jaar hebben Menke en ik mijn groep jeugd uit Driesenwaterswat met World Service naar Rwanda west. En dat hartstikke een mooie ervaring. En toen kwamen we weer om en een paar weken later weer een Theo en Jinke buis in het Cerken. En die in hun verhaal. En daar waren we zat rekken dat we zijn van misschien moeten we contact lezen met Theo en Jinke. En moeten we tegeren daar maar ja, want zij bij mensen die komen hier ook uit de regio bij. Ja. Je komen uit Driesem-Waterwart. Ja, en Theo komt van oorsprong uit Kalmensweg en daar kom ik ook bij. Dus vandaar dat het linkje dan weer. Ja, oké. En zij zitten daar al heel lang? Ja, 15, 16 jaar. Ja, oké. En zij ben dan als zendeling die kant uit. Oh, oké. En op die manier ben je hem daar heen gegaan? Ja. Want ja, wat wie je motivatie om dat te doen? Dus zij is van ja, ik wil er best wel terug rekken. En ja, soms wil je wel rekken door dingen, maar om dan daar echt nog weer 4 weken heen te gaan, dat is dan wel weer de volgende stap, of niet? Ja, dat is een gevoel was in je hart kriest, zeg maar. Ja. En terug Rwanda, ja, zeiden we dan ook steeds, daar is uiteindelijk het vonkje baan gaan. Nou ja, en Ali en ik ben al hier een vriendin en dan komt dit op je paard. Ja. En is het, uiteindelijk naar aanleiding van een, presentatie binnen het Cerken. Ja. En dan gaat het wat via en toen, dan wakker de wiel komen weer aan en we zijn nou eens, maar we dan toch maar, en zijn we dan nou together. We verleden hier weer natuurlijk mijn grote groep. En ook kwam ik echt meer aan jezelf daar. Maar wat is het dan wat jij dan zo aanspreekt? Kleersteen voor een oor, iets voor een oor kunnen betekenen. En ja, als die meesten des just en die jeugd, die twinkeling in hun eigen. Ja, dat zei het genoeg. Ja. En dat is Van Dijkse Ali of net? Ja, absoluut. Ja. Ja, nou je zei je hebt een protte praktische dingen die. Nou goed, nou komt er wel in een gebied, hè, die mensen die binnen hen als zendeling. Wat kwam je hem dat zien on misschien wel een problematiek bij die jongeren? Of is dat vergelijkbaar met jongeren hier? Nou, uiteindelijk zeiden we, ik wil zien elkaar en dat heb ik me wel met Theo en Jinke bepraat. Komt het hier echt wat zien? Drank, drugsgebruik. En ja, we zitten daar gewoon in een heel zwart gebied. Karatra is gewoon een heel zwart gebied. Ja. En is dat probleem heel groot. Maar als het naar het leven is juist. Ja, ik denk dat de basis hier gewoon sterker is. En de jeugd het hier, krijgt je leefde, het hier onderkomen. De meesten hebben het hier over het algemeen volle beter als daar. En daar is ze een soort jarmoede. Ja. En dat is een beetje voedingsbodem voor die problematiek van de jongeren, of net? Ja, het is vanuit vroeger wij steeds maar rond 10 dat de vorige generatie zitten daar in de bosbouw, dat dus hun min of meer aanpakt. En ze zitten eigenlijk steeds maar wat in de stemming van, het zal nooit wat worden en het wordt echt nooit wat met u is. Oh, nee. En daar hing je ze wat in steeds maar. Dus dat is dan Theo en Jinke hun doel wel om hun daar weer uit te krijgen. En dat zal misschien net bij deze generatie lukken, maar ze hoop je dan wel dat deze generatie weer een beetje trooihoudt aan de volgende generatie, dat er voor hun echt gewoon een toekomst is. Ja, en ik hoor niet dat zien dat bij hun wordt teweeggebracht vanuit die boeien. Ze komen dus vrijwillig elke dag naar het Lighthouse staan. En dat is niks gedwongen. Ze rieden daar maar een stukje 3-4 busjes door de omgeving heen. En daar mij de jeugd instappen. Die wordt mij om naar het Lighthouse. En jongens worden ze weer thuisgebracht. Dus de jeugd zit ik echt al uren van tevoren al op stritten te wachten dat we er omkwamen steeds. Maar dus
ja, dan show je wel dat ze echt snakken naar een stukje stabiliteit en even uit de sleur van hun dagelijks leven wij willen. Welke leeftijdscategorie hebben we het daar? We kregen daar jongeren tussen de 4 en de 10. En op zaterdag hebben we dan Youth Alpha en dan is tussen de 10 en de 22 jaar. Oké, dus dat is een hele grote scala qua leeftijd, of net? Ja. Ja. Ja, uiteindelijk alle leeftijden dan wel. Ja. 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 En hier neem ik contact met, misschien een gezin waar die band uitkwam, of wie het alleen nog die band waar je hem dan? Nee, ik wil contact met de gezin daar. En ik begin bijvoorbeeld ook famkes van 15 jaar. Die kwam regelmatig bij ons en die wien beide zwanger. Dus dat is natuurlijk heel verdrietig. En als dan ik juist wat er een vraag in is, of hoe het gebeurd is en wat ze leven, wat ze groot worden. Ja, ben het wel hele zorgelijke dingen. Ja. En bepaalde gezinnen die ook en ik wil een inbreng. En dat ik gewoon heel bekend ben in dat gebied, wie ik wel eens mij hun op een paard. En dan brachten we de meesten bijvoorbeeld eten. En dan mochten we bij de meesten in een hoesje. Nou ja, dat is dan echt juist hoe ze leven. En wat zei ze dan bijvoorbeeld? Ja, grote huisjes. Ja, hè? Ja. En kampvuurtjes boeten door. Golfplaten niet op instraten staan. En daar waren ze mij 6 zo'n 8 ben. Nou ja, we zullen natuurlijk soms in de media hier vanuit dus Luxe Nederland, waar je die krottenwieken wel in verschillende landen, maar daar dus waarschijnlijk ook. Want dat is dan wat je hem zegt? Ja, en die verschillen ben gewoon heel groot. De townships, dat is echt erem. En echt huisjes, houten huisjes, hokjes, die op instraten staan. Ja. En dan best 100 meter verder en dan haast de prachtige, grote, villa-huizen. Groot, mooi. Wat doet dat met je? Want je hem daar binnen en de beste is ook omgeving. Nou, ja, we hebben die gehoord. Ik ken maar een beetje vanuit dat je hem daar gehoord hè. Dus, ja. Emotioneel komt hij gewoon echt in een rollercoaster te zitten. Maar ook is dat gewoon maar niet verstaan net bij hoe dat zat. Hey, je weet het wel, je kent het van plaatjes, van foto's. Maar als dat dan echt zoals dat is schrijnend. Ja. Ja. Kun je daar dan wat last van komen? Want ja, je bent nou, dan ben je hier met praktische dingen bezig en dan gaat het gevoel misschien wel voort. Maar wat heeft mij dan die hoes bijvoorbeeld nou? Nou ja, de dingen die staan echt juist. Dan moest eigenlijk ook wel weer nuchter wezen. Doe moest het er wel later, doe is het net alleen je mij nemen en doe is er ook net in heen blijven. Want dan is het voor diezelf wel heel zwier. Ja. Maar het is wel gewoon fijn dat het met elkaar bepraten is, dat het door een hak is. En ja, dingen die het echt mij neemt. Ja, ik denk gewoon bewuster genieten. En de alledaagse dingen. Gewoon daar, mijn vriend, familie, kennissen. En het is hier heel dwangmatig. En we matten altijd van alles. Ja. Nou ja, ik denk dat we daar sowieso wel heel veel uithalen kennen. En wij zijn gewoon leren voor elkaar. Wie dit één keer of ga je mij nog even om? Dit wie al net de eerste keer. Dus ik denk net dat het hier weer bloedt. Nee. Er komt vast nog een vervolg. Ja, maar hoe is wat? Nou, dat weten we net. Maar wij naar Theo en Jenke of dan op een andere insteek? Of? Ja, dat is ook mijn krek denk ik best waarop. Dus. Ja. Okay. Dat zit de jippen. Dat zit de jippen. Ja. Nou, het bleef dus keer. Wij houden het in de gaten. Want ja, dat levert wel een mooi verhaal op. Nou, dankjewel. Ik wil Ali Woelinga en Menke Broesman bedanken voor je taaljachting. En fijn dat je me weer en ik wens je nog een goed weekend. Dankjewel. Hetzelfde.